Optometrist Raymond Heunen ontwikkelde een speciale bril en trainingen waardoor ogen en brein beter met elkaar samenwerken. Hij pitchte zijn vinding bij de Limburgse versnellingstafels. Ik heb zelf een probleem. Ik heb een probleem dat het ene oog hoger staat dan het andere oog. En als gevolg van dit probleem heb ik nek-, rug- en knieklachten gekregen. Daar hebben we een methode voor ontwikkeld om die op te lossen. Ik heb heel veel hoop en heel veel verwachting tot ik mensen ga ontmoeten die wij meer naar volgende mensen kunnen leiden. En tot we gezamenlijk als groep een proces in kunnen gaan om vernieuwing te realiseren. Wij zijn op zoek naar kennispartners. Wij zijn op zoek naar rebellen in de zorg, rebellen in het onderwijs die eens willen schoppen tegen die reguliere wijzes. Deelname aan de versnellingstafel begint met een goede pitch. Innovatie-expert Mark IJzer hielp Raymond met de voorbereiding. Ik heb hem gewoon heel kritisch gevraagd van geloof je in je product en waarom moeten mensen jou helpen met dit product? En als je daar goed antwoord op kunt geven, dat is het begin van je pitch, wie wil je dan bij je aan tafel hebben? Raymonds pitch wekt de interesse van diverse ondernemers. In de versnellingstafel gaan ze met elkaar in gesprek, waarbij de insteek is dat iedereen aan tafel een optimale bijdrage levert. Binnen mijn bedrijf noem ik dat zorgen dat er voldoende ideeënseks plaatsvindt. Dat betekent dat mensen elkaar op een positieve manier besmetten met ideeën. Dat ging heel vlekkeloos. 8, 3, 7. Het definitieve eindproduct is er weliswaar nog niet, maar lijkt veelbelovend. Met de tafelgenoten hebben wij een programma gemaakt, complementair aan elkaar, om kinderen een juiste start te geven. Wat nu fout gaat in het onderwijs is dat kinderen vaker te jong, te vroeg gaan lezen en leren, niet rijp genoeg zijn. En wij willen met die partners eigenlijk gaan kijken hoe we die kinderen kunnen helpen om die de juiste start te geven. Aanvullend daaraan willen we een programma maken voor de juiste houding, de juiste arbeidshouding en mensen helpen met nek- en rugklachten.